De 23e zondag door het jaar en tevens ziekenzondag. Uit het heilig evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: wanneer uw broeder gezondigd heeft, wijs hem dan onder 4 ogen terecht. Luistert hij naar u, dan hebt gij uw broeder gewonnen. Maar luistert hij niet, haal er dan nog 1 of 2 personen bij, opdat alles beruste op de verklaring van 2 of 3 getuigen. Als hij naar hen niet wil luisteren, leg het dan voor aan de kerk. Wil hij ook naar de kerk niet luisteren, beschouw hem dan als een heide of tollenaar. Voorwaar ik zeg u, wat gij zult binden op aarde, zal ook in de hemel gebonden zijn. En wat gij zult ontbinden op aarde, zal ook in de hemel ontbonden zijn. Eveneens zeg ik u, wanneer 2 van u eensgezind op aarde iets vragen, het mogen zijn wat het wil, zullen zij het verkrijgen van mijn Vader die in de hemel is. Want waar er 2 of 3 verenigd zijn in mijn naam, daar ben ik in hun midden. Zo spreekt de Heer. De ander serieus nemen en je niet alleen laten leiden door wat je zelf denkt. Die houding kan wonderen doen. Als dat namelijk over en weer gebeurt, ontstaat er door alles heen, en we horen dat ook in het evangelie letterlijk, broederschap, zusterschap. Wanneer wij niet op de eerste indruk ingaan en daarin blijven steken, dan ontstaat er een ambiance waarin echte levensverhalen elkaar raken en met elkaar gedeeld kunnen worden. En dat is weer wat mensen, meest bijzonder de zieke mensen, uit een bedreigend isolement en zelfs eenzaamheid kan halen. Dat ze merken en voelen dat ze gezien worden, serieus genomen. Ze mogen tegenover jou echt zijn wie zij zijn. Goed, ik heb een chronische ziekte, vertelde mij laatst iemand. Ik zit scheef op een stoel en ik zit schots. Ik kan niet uit een gewoon kopje drinken. Ik kan mijn armen nog nauwelijks bewegen en ik groei krom. Dat is waar. Maar ik groei innerlijk niet krom van ellende. Groei ik dan krom van geluk? Nou, dat ook niet. Hoewel, als ik je vertel dat ik een schat van een vrouw heb en dat we het samen heel goed nog steeds hebben, dat zij wel lenig blijft, lichamelijk en geestelijk, waar ik ook het gemak en het plezier van heb. En als ik zeg dat mijn kinderen en kleinkinderen de olie zijn van mijn levenslamp. En als ik zeg dat ik het geschenk van overal tijd voor hebben, voor hen vooral ook. Al is het maar omdat zij zich bij mij niet kunnen haasten en ik zelf overal de tijd voor moet nemen. En als ik zeg dat ik enorm kan genieten, gewoon van het bekijken van iets. Als ik dit alles en nog meer tegen jou zeg, kijkt menigeen mij aan en zegt, ja, dat zal allemaal wel, maar toch, altijd in onze tijd dat, maar toch, niks, maar toch. Mijn leven is goed en mooi. Op deze zieke zonnebloemzondag wordt ook ons de vraag gesteld, hebben wij genoeg tijd, inzicht en respect voor zieken, voor hun eigenheid? Gunnen wij hun de eigen ruimte? En kunnen wij ook door onze eigen buitenkant heen prikken en ontdekken wat er in het leven van binnen leeft?
Amen.